Oh, wat een klapper. Oh. Welkom bij de Scootje podcast. Oh, wat een klapper. Joert vanuit Ter Henne. Mijn naam is Arjen de Boer. En in deze bijzonder succesvolle podcast praat ik Joert met Gerle Tadema. En natuurlijk met Geertje de Vries. Ja, misschien wat even gepast beginnen. Want het was natuurlijk wel een beetje een chaotisch begin deze dag. Hè, Ja. maar Doos zouden ze dat heel mooi, Geerle. Het lijkt toch een beetje een tekken over zijn hele media. Wil ze zo'n mooie zielerij gewoon heeft en toch lijkt er toch wel wat een tekken oerhinnen. ja. Ja. Oké, nou dan kunnen we nou weer fleurig worden. Hebben we dat ook dien? Hebben we dat ook achter de reg, Gerle? Ja, zeker. Berichten ben goed, of redelijk goed. Ja, net toch? net heel slecht. Nee, precies. En dus nou weer fleurig. Hè? Ja. We proberen nou weer een beetje fleurig te worden. Want Ja. ook is toch, de koning van de IFK's. Hè? Dan ben je een keer kampioen worden. Toch? Nou, dat weet ik net. Dat denk ik net. Nee, Maar nee. maakt het niks uit, toch? Nou ja, dat vind ik net onbelangrijk, Gerle. En de IFK's, dat is toch een beetje de keukenkampioen divisie, zeg maar. Ja, weet ik net. Weet ik Ik net. weet- Het is heel lastig te vergelijken, denk ik. Maar Oh ja, ik denk, ik zet hem even scherp Ja, op. nou. nee. Dat Heeft- Nee? een beetje zaalvoetbal en veldvoetbal. Dat En is dan het? mag je ook kiezen wat is. Oké, nou ja, ik zeg verder niks. Juster, want dat komt van Jester Maar. Ja, En Juster zijn we ook al een beetje van, nou ja, Jester Maar kennen we natuurlijk vooral vanwege Thousand Cruise, maar ook vanwege de postcode loterij. En Ja. toen tochten we van, zo Gerle ik wat woen hè? Toen. toen. Ja. Nee. Nee? Dus die is bij de verkeerde helft van het dorp? Nou, wij een boetendorp, dus wij hebben net een... Maar we hebben geen lot. Je Oh, hebt- ik Jan Lot. Nee. Oké, nou is dat echt Mijn weer ouders zien te wel lotten. En? Ja, dus die wij nou dus ergens oors. Nee, we hebben die een andere postcode. Oh, het is al Maar, hier. Juster, ik kijk jongen, maar kijk wat voor mij nam. Oh, nou. Oh nee, nog meer verkeerde wien. Nee, maar sneeuw drinken. Dan Ja, ja, is dit- smaakwekker. Ja, is dit een oren? Dit is beter. Dit is Nou beter. ja, er ben 50.000 flessen wien verkocht in een 15 jaar. En dan is er één louter die is een beetje klager. Ik mag gewoon meer drinken. Meer drinken. Oké, Ja. nou, ik zet hem eventjes op een groen. Ja, best. Ja, maar altijd ik zil het op een nijbeziekje. Ja, zeker. Gewoon aan. Goed zo. Geertje, Joert voor de vierde keer. Net in het Lietse radioboordje, maar op de Grutte Luxe televisieboord. Is er überhaupt iets wat je missen onder het radioboordje? Ja. Ja, ik Nou, mis... Jalt? ik mis Gjalt en ik mis Henk. Oh, allebei hè? Ja, ik mis Henk, ik. Dan ben je van die roege man Ja, die ze nou echt een beetje een traantje van ik heb altijd met Henk hele mooie gesprekken gehad. Dus die mis ik wel. Oké. En Henk, die zwaar ik altijd een beetje van me. Een beetje een huidfiguur. Hoe zwaar ga je dan voor die? Nou, die zwaarige van me, die als het hut waaide, dan kreeg ik van hem een klemke. Dan koek ik dat om mijn pet dan, zodat mijn pet net oud waaide. Nou, dat soort dingen doe je net. Ja, maar Roelof Bouwmeester maakt het toch echt zo goed? Ja, of die nee? maakt het wel wat goed. Ja. Maar ik mag het net van Arie in de Boer hebben. Hey jongens, ze kreeg het interview van Maaike, met Roegerines. En Roegerines, die jong, die zei van, ze willen bang voor u. Rinus de Racer. Ja, bedoelst. Racines. Ja, Ja, dat denk ik wel. Dat denk ja ik maar wel. Ja? Ja, zeker. terjochte toch, Ja. dat wien ik al, denk ik. Nou ja, maar hij de jouwe jerde net bij de absolute topfavorieten. We hebben draaien topfavorieten. en Jouwe dan jerde vind grauw. Ja, en dan wien er nog draaien die steeds neemt waren als outsiders. Precies. En daar jerde Racines ook bij. Daar jerde hij bij. Ja. Ja. Dus. Maar goed, ze Twee binnen, keer vliegende start, twee keer winnen. Dan ja, als je dat volhouden, dan ben je kampioen. win je de rest. Ja, toch? Nou ja, hij hoeft bij de helft te winnen. Ja. Ja. Jongens, ik ga weer een stelling. En dan is het on Jim natuurlijk weer om daarop te reageren. Willen je me serieus of een ondogen ze? Ja, beide maar dat. Nou ja, wel mooi, maar je kan maar instellen. Dat maakt me niet uit. Nee, maakt het niks uit. Oké, de stelling is eigenlijk van, want Grauw, Shield Juwet, hier een dramatische start. Mag ik dat zeggen? Ja, dat mag je zeggen. Dramatische start, eindigt uiteindelijk toch nog als vierde. De stelling is, Grauw toch niet bijzonders, de rest is onder prutsen. Nee, hè? Nee? Nee. Ik heb Roelof naast me en die had er een heel soort doel hoor. En die zei het precies goed. Grauw maakt geen fouten. Behalve bij de start. Hè? 2 keer bij de start. Grove fout. Echt een grote fout maken. Dat wie sneur staat, dat wie jood staat. Maar daarna maken ze geen fouten meer. En er zijn oren die het wel fouten maken. Maar jouw het jood ik net een fout maken. En Heerenveen het misschien 1 keer de verkeerde keuze maken, de verkeerde gate kiezen. Maar verder het Heerenveen ik prima zielt. Ja, maar Geerle, even heel eerlijk. De rest wie wel een beetje ontprutsen. Ja, die onderste 6 van het klassement, ja, die ben wel minder, ja. Ja, Ja, en daar zielt Grauw makkelijker om winnen. prutsers. Ja, dat weet ik net, maar... Maar ze pakken jou het ik, hè? Ja, En Ja, Leeuw- dat vond ik wel knap. Ja, Ja. ja.
Toch? Dat is dan toch wel weer mooi. Want dan pak je gewoon een punt van je concurrent. Ja, nou, ze Roelof zei 2 punten, hè, want zij in je meer en Grauw had in je minder. Ja, Dus precies. Dat is scheelt wel dan 2 punten. Ja. Maar ja, uiteindelijk die de Zuidwesthoeker, want die hier ik dan hele minder start. Hè, die moest ik helemaal opnieuw. En die is uiteindelijk ik nog 8 of zo finishen. Dus die is ik net helemaal laatste worden. Die had ik inhellen. Ja. Dus uiteindelijk het de Zuidwesthoeker duwt ik best aardig dien Ja. op die start nou. Dan even hoe het scootje van het Jereveen. Want het wordt wel zijn het dreamteam, hè? Het dreamteam, de Dat zijn Galacticos. steeds, hè? Het Real Madrid van de hele Ja. vloot. Daar bestoot het eigenlijk net zo minjes, hè? Nee. Waarom net? Nou, waarom zou dat nou een dreamteam Nou ja, omdat ze een heel soort kunde onboord hebben. En ze hebben Harmen en Sietse, ze hebben Jens. Ze hebben de huid van Jens, Jaap Jongsma, Ja, het Trinken. ja. Nou, Ja. Ora trek je in die hek al je mensen op boord. En een dreamteam is voor mij altijd een team wat goed in balans is, wat precies goed is. En wat al jaren bij elkaar is. Ja. De Maar die- Grauw had het de dreamteam. Jens is ik nee, dit. Ja, die is hoe jij er bij Jereveen op boord was. Maar die is nou weer nee. Dus dat moet je wel weer wennen. Ja, je nou de 2 weken mee. Volgens mij ging die voor hier 1 week mee. Ja. Ja. Ja, Maar die het is is wel er, weer die is even er pas wennen. En letter dan op wordt staan. zoveel druk op lijn. Ja. Troggeertje, ja. Ja, trouw iedereen. Oh, hele, Jere, Arjen de Boer, die had het heel tijd door Dreamteam, ik weet niet eens wat het is, Galacticos. Wat is dat? Ja, dat nemen ze toen Real Madrid, doen ze al die sterren hier. Oké. Maar Ronaldo en Zidane en Ja, dat soort ja, man. ja. Oké. Weet je trouwens hoe dat kwam is? Want het was wel grappig dat Jeddik van Jens. Jens, Jongsma en Harmen en Sietse zitten vorig jaar in de tweede week even bij elkaar. Even een biertje van de SKS. En toen kwam Trinken erover. En toen zei Trinken, nou jongens, heb je wat naar het zin? Ja. Zo, hè, maar het scootje zien. Lekker alle drie op je eigen scootje. Want ja, Ja. Harmen bij Langbaar, Sietse bij Jereveen Ja. en Jens bij Ljouwert. En dat wie eigenlijk als grapje bedoeld, maar ik niet een koe erom luidje. En toen de oren thuis is Harmen naar Jens daar gaan. Hij zei, het zit me net lekker. Nee. En toen hebben ze alles weer in gang gezet. En toen moest Jens echt naar Zwager, naar Willem Zwager, om te zeggen van, nou ja, sorry, maar ik hoorde naar Ian hier alweer mee op. Ja. En toen zei Willem Zwager op zijn Basje en Adriaans van, ja, ik begrijp het wel, maar ik snap het niet. Nee, want hij hier uiteindelijk wil tekenen van meerdere jaren bij Ljout. Dat hier de tas zijn. Maar nou, joh, dat toch, oké, dan neem ik het net een Dreamteam of Galacticos, maar van, wat vinden we ontnota dan van Jereveen? Nou, je wordt een prima, meer dan prima potzield. Maar ze geen winnen kind. Ja, dat je kent. Maar dan kun je echt waar weer al je winnen kennen. Nou ja, oké, maar uiteindelijk als je geen fouten maakt en je leest op kop, dan wil je winnaar. Maar ze willen geen winnaar. Nee. Dus dan heb je toch iets fout in. Maar Juster heeft gewoon hele minder dag aan. Juster ging het echt net goed. Maar daarvoor en op Grauw hebben ik net fantastisch zield. Maar ze hebben manje best wel aardig zield. Dus het is nog wisselvallig. Ja, Nou, en mijn wisselvalligheid was net kampioen. nee. Dus Kenol zei ze van, Jereveen wordt geen kampioen. Nou, dat vind ik wel heel bout. Doe is dat best zeggen. Ja, omdat het zo wisselvallig is. Ik vind echt, als je echt kampioen binnen, als je kampioenskandidaat binnen, dan hingen ze Joet gewoon winnen matten. Maar jou is ook kampioenskandidaat, dus die wint wel. Het 10 keer 12, dan was ik nog kampioen, ja? Ja, oké. Maar vies dan net dat Jereveen, omdat ze op kop lijnen. En dan, als je dan geen fouten maakt, dan ga je toch als eerste door de streek. Nee, maar ja, Ajax wint ook wel eens wat 10 achtersteen gaan, of Cambuur of Heerenveen. Dat kent toch een keer, dat is prima. Prima. Doe- Je hebt net zoveel moeite mee. Maar ik heb het idee dat het nog net heel bot naar het klassement Nee, kost. totaal niet. Nee. Dus je gewoon. Ja, je moet goede slagen, dan een goede rakkenzielen, een goede wedstrijdzielen en dan heb je punten. Nee, die punten weer optelt en dan krijg je een klassement. En dan zie je in Lemmer wel hoe het ervoor staat. Oké. Natuurlijk wisten we wel dat zij zo'n concurrent voor het podium. Nou, en die mast. Ik denk dat Jereveen nog wel komt. Ja? Ja, ze Zeker. pakken dan wel een duilwinning. En als ze, daar het Gele heel dag gelijk in. Als ze hield iets wat in die voorrang zitten, zit maar bij de eerste 5. Dan zie je toch een prima kampioenschap. Goed zo. Dat interview wat ziet ze nou na de wedstrijd hier, dat is wel. Stik beter als... Stuk beter dan het van Juster Mannen. Ja. Nou, Ja. daar ben ik blij om. Maar ja, Dus dat goed, komt dat wel hij goed. vertelde hoe ze het bemanningslid, maar het eerder Ja, al en dat- Tosken eruit. En dat zou het bemanningslid ik nog, nou, ik wil eigenlijk mooi zielen. Ja. Nou, zo Als- zit je als- dat kind, maar ze is net ziekenhuis. Atserink dat is weet ik dat. Atserink de Leeuw, die zit daar op het scootje. Ja, nou ja, dat is ik wel een hudde, echt best een mooie, stoere Nou, kerel. mooi denk ik net. Het is, Nee, ik nou, denk, net, hè? niet moeders mooiste, denk ik, zonder Hij Tosken weer en wel heel mooi. eer. Ja. Ja, nou ja. Maar goed, wij horen...
Oh ja, hij zei trouwens ook het wie te voorkomen west. Ja. Maar hoe dan? Ja, nou ja, ze Huzem hier wel het rjocht, want die lui bakboord. Dus ze hier het rjocht, maar de heeft ik de plicht als skipper om een onvaring te voorkomen. En dat hier de dwammatten, want snits kon nergens heen. De lui wat zijn weer en ach, we hebben het even veromsjoen op die track and trace wat er al gebeurde. En in zo'n situatie moest je ook gewoon vrij van elkaar blowen. Dan heeft misschien wel de voorrang, maar dan moest je hem net nemen. En in dit geval hield dat dus voor Huzem. Dat hield voor Huzem. Maar ik wil net zeggen dat Huzem fout weer, want daarvoor weet ik te min wat er alle keer onderhaan weer. Maar zat het op track and trace is, dan denk je van ja, Huzem het de voorrang. Maar mast die dan ik nemen? Nou, in dit geval mast dan zeggen nee. Nee, dan je het veiligheid voor alles. Ja. Jongens, wij hoorden ook een soort van klassement bij. Hè? Als skipper van de dag, dan jou je ook wat kleur onder het kampioenschap. Net onbelangrijk. Misschien nog wel uw skipper van de dag, misschien nog wel belangrijker als het zilveren scootje. Maar daarom waar is Joert de skipper van de dag, Geerle? Sietse Brouwer. Sietse Brouwer. Ja, Rinus is te makkelijk. Toch? Wij winnen Ja, dat oké, vind ik te maar makkelijk. Sietse Brouwer, die laai op Ian en die maakt het een fout en die Ja, gaat maar het ja. klaar. En toch is hij skipper van de dag. Ja, Ja, Maar goed, het is die keuze. hè? Ja, juist een waardeloos interview. Je hoort vlak voor de wedstrijd een aanvaring. Werd bemanningslid verwonnen record. En dan starten en zo'n wedstrijd zielen. Skipper van de dag. Skipper van de dag. Ja. Sietse Brouwer. En dat is... Dat, Ik ken daar die mooi in, maar ik vind toch ik douw vissen grauw. ik weer. Ja, ik weer. Helemaal achterom starten en toch weer gewoon vijfde worden. Ja. Ja. Omdat die oren prutsers binnen. Maar goed, ik noteer hem. Dat is nou de tweede keer hè, dat Douwe Vissergrauw nou skipper van de dag Ja, is. die weet dat sneu niet. Jongens, we hebben vragen binnengekregen. Vragen, ja, er komt nou allerlei vragen binnen. En deze vraag, dat is in het Nederlands. En die komt van H. Kok. Hielke Kok, ken je hem? Hielke Kok? Heinkok. Pardon? Heinkok. Heinkok? Hè? Oké. Nee, dit is Hielke. Dit is Hielke. En dat gaat over de wedstrijd bij de Veenhoop. En hij zei het van, jongens, even een vraagje voor de kennis onder ons. Nou, dat zal hij Jim wel bedoelen. Het moment dat het scootje van de hele mannen de beneden ton niet kon ronden. Het leek of dat zij het binnenste schip waren met Ian de Woude. Die de ton scherp ronde en hem geen ruimte gaf. Misschien gezichtsbedrog, maar moest Ian de Woude hem geen ruimte geven. Graag zou ik hier een deskundig antwoord op krijgen. Wellicht in de bekende podcast. Nou, In de superbekende podcast. Ja. En een superpopulaire podcast. ik dat nog. Dit is een situatie bij de Veenhoop. Hè? Ja, ik moet het even waarom, Helly. Maar de hele mannen koe de tonnen net om. En de vraag is dan, binnen hoeveel skipslengten zien ze? Ja. En moest er eigenlijk een cirkeltje omheen tekenen. En dan moet er 2 skipslengten tussen zitten. En als dat er net ziet, dan mocht je aan de woord de hele mannen dus net die kant uit sturen. Oké. Maar zo goed heb ik het net meer voor de bril. Ja? Als ik ken je net zeggen van dat die 2 skipslengten ertussen zitten. Denk je hem dat meneer Kok hier tevreden mee is? Nee, Dat denk ik niet. ik denk het net. Nee. Wat Maar is dat dus? wat wel zei is, de hele mannen en Jan Woord bepalen dan wat zien recht zit. En dat de hele mannen denken, we staan in hun recht, dan maar ze protesteren. Ja. Daar is net in. Dus, en ze hebben een rondje maken. Dus dan kiest er van nu dat zij net in hun recht staan, toch? Zo is het. En dan is het oplost. Nou ja, blijkbaar wel. Voor hun wel. Ja. Ja, Van meneer Kok net. Nee. ja, Nou ja, ik goed. weet dat er op Facebook er wat discussie Oh. over. Van Oh ja? hier de hele mannen hier net een protest Ja, oké. Ja, Ja. dat, Nou ja, nou, maar daar dat is man. gelijk. Dan Ja, ieder maar dat dat van. heeft ze net Nee. Ja. Hij zijn nadien, dus eigenlijk zitten we nou al 2 minuten te praten van onze kostbare tijd. Ja. Want ja, we zitten groot vol. En ja, de binmeesken die vinden deze podcast dus te kwad, hè? Ja, dus we zullen Misschien wat hij nog wat misschien langer. moet hij ietsje lang. We zullen er alles aan doen Lang. om misschien wat langer te doen. Nog een oorvraag. Is voor jou, Geertje. Als je op vakantie gaat, kies je dan leven met die eigen vriend of met Willem Zwager? Ja, eerlijk antwoord. Dan mag mijn eigen vriend Oké. natuurlijk. Ja, natuurlijk. Waar sliep je jong Ik sliep jongen woont dus. en mooi? Bij Willem. Nou ja, dat is toch een prachtig net. Ja, nou, weet ik net. Nou ja, leef dat even uit, Geertje. Dit keer, wat is er aan de hand? Omdat het regent, toch? Het feest is in Langwaar en Willem bijna niet Langwaar. Ja. Oh, is dat het? Ja, Willem ben het in lang waar. En die had een heel groot huis en een heel groot hiem. En dan mogen wij de camperdel zetten. Oh, en dat is het ook weer opgelost. Ja. Goed zo, nou ja. Goed zo. Nou, dan morgen, dan ben we dus in Langwaar.
En ik vind het altijd even leuk bij Langwaard, want dan gaan we altijd even naar Riemer. Riemer en Annie, hè? Ja. Hartstikke leuk. Al je gasten in de tuin. Geert-Jan Verbeek, Guus Hiddink, Henk de Jong. Al die voetbalvriendjes. Ja, Rintje Ritsma. Oh ja, die ik. Kom ik. En dan even de Napelsil visbakken. Visbakken. Lekker beekje. Ik vind Langwaard. Wat verwachten ze van Langwaard? De wedstrijd van Langwaard? Ja. Is er wie nog steeds Noordwest? Mooi. eh, Ik denk het wel. Geen idee. Daar ga ik me nog net op Nee, voorbereid. Doop is analist. Ja, mooi. Mooi net. Nee, mooi. Ik ben zaterdag weer. Dus, dan Oh, weet ik- dat was echt leuk Ja, trouwens. zeker. Op Starum. Ja. Maar goed, we hier in Tour Langwaard. Ja. Nou, Geen idee. geen idee. Geen idee. We zijn hoe de ski is bij Jannewaard, Ja. net, Heusum moet dat. Ja, is dat nou Als we met vervelend? Want dat is de En opstekker Snits dus, hè? is natuurlijk de skipper, hè? Ja. Ken Jappie Faramon? Nou, dat is de vraag. Ja. Het les van de heup en van de ribben. En van de ribben, Light in het MCL, heb ik begrepen. Ja, wel bij kennis. Maar ribben is wel heel Ik vervelend. heb hè? zelf knies de ribben gehad. Nou, dat doet heel zeer. Ja, vooral als lakerst. Vooral als lakens en wassest. Ja, dan moet hij En dat dan net was wel. maar eens onder het helmhout squirren, maar die knieën er, nou, dat zag ik nog net zo. Nee, nou ja, we denk wensen wel je dat- Jappie Betterskip vanuit deze... Absoluut. Gerhard Pietersma had het een keer gehad, maar knieën de ribben. En die is toen helemaal intaped. En toen had er nog wel, dat weer nog in een wedstrijd, had er nog wel de laatste wedstrijd zield. Oké, nou, we zullen zien hoe het al hier komt. Dank jongens, want de 15 minuten zitten er alweer op. Alweer? Ja, het is weer kwart. Ja, het is weer Oh, kwart. Morgen in de podcast, de Jogge vorige kampioen zelf. Oh, visser. Douwe Douwe Visser. Visser van Snits. Tja. Ja, dat zullen we een paar mooie one-liners krijgen. Hè? Want wat Ja. zei hij altijd? Je maakt het, gelok Een kans, Jan. en koonsjan. Nou goed, laten wij dan vooral Joen, ik weer gelok en koonsjan. Je weet nooit wat er al hier voorbij komt. Graag ons morgen dan dus vanuit Langwaard. Dag. Oh, de klapper.